Café Weltschmerz en ik ben hier met Wim Voormans en Geerten Waling om te spreken over het boek, hun boek Gemeente in de Genen. Wat mag dat zijn, die titel? En je moet het een beetje in overdrachtelijke zin zien, die genen, Paul, denk ik. Het cultureel DNA, zou ik zeggen, van de Nederlandse democratie is eigenlijk heel erg decentraal, lokaal bepaald. Al sinds de middeleeuwen zijn wij in Nederland heel erg op ons eigen terreintje, op ons eigen land, op ons eigen territorium zijn we met elkaar verenigd om op te zorgen dat wij goed bestuur hebben en vooral de voeten droog houden natuurlijk. Aha. En dit is Geerten Waling, historicus. En naast jou zit Wim Voormans. Allebei, wij zijn collega's allemaal van elkaar. We werken allemaal aan de Universiteit van Leiden. Wim Voormans als hoogleraar staats- en bestuursrecht. Wim en ik zijn nog ietsje meer collega's dan met jou, Geerten. Geerten is van een andere faculteit, van de faculteit geschiedenis. Maar, nee, officieel zelfs sociale wetenschappen nu tijdelijk. Okay. Maar ik ben vooral geen hoogleraar, dat is het verschil. Aha, aha. Ja. Nou, dat gaat snel gebeuren. Okay. Zeker na dit boek. Heren, ik stel voor dat we elkaar toetoyeren. We kennen elkaar goed, dus het zou een beetje gekunsteld zijn om dat nu niet te doen. En om maar meteen met de deur in huis te vallen. Ik heb het met ongelooflijk veel plezier gelezen, dit boek. Ik vind het echt een ontzettend mooi boek. We hebben nog hoeveel dagen hebben we te gaan voor de gemeenteraadsverkiezing. Ik kan iedereen aanraden om dit boek te lezen. Het heeft mij enorm veel geleerd. Niet alleen over het gemeenterecht en over het staatsrecht, maar ook over de Nederlandse geschiedenis, over ons land, over de cultuur van ons land, over een aantal eigenaardigheden. Ik voel me soms niet een Nederlander in die zin dat ik wel denk van wat is dit toch voor een gek landje. Maar een hele hoop wordt duidelijk, vind ik, als je dit boek leest. Het begint met een uitvoerig historisch verslag, zal ik maar zeggen, van Nederland in de strijd tegen het water. En in die strijd tegen dat water is er een heel bijzondere bestuursvorm tot ontwikkeling gekomen. En dat is de lokale democratie. En als ik het goed begrepen heb, is jullie stelling dat die strijd van tegen het water, dat is eigenlijk voor het staatsrecht van belang. Is dat niet zo? Wim, kan jij er iets over zeggen? Ja, dat is de positieve duiding, hè? Inderdaad. Het aardige wat wij ook laten zien, proberen te laten zien in een hoop verhalen, is dat wij, Nederland is anders dan andere landen. Ja. We hebben bijvoorbeeld bijna geen adel gehad. Het land, dat wordt op een, ja, de volksaard is zo verschillend misschien dan die van andere landen. We beginnen ook met Plinius, de oudere, een Romein. Ja. En dat verbinden we met het laatste hoofdstuk eigenlijk. Dan laten we buitenlanders naar Nederland kijken. Ja. En die snappen er helemaal niks van. Die Plinius ook. We beginnen ook met Caesar en Plinius. En die Romeinen die kijken naar Nederland en die kijken over die rivieren heen en die zien daar woestenij aan de andere kant. Ja. Moerasland, water, niks te doen. En die snappen maar niet waarom die mensen aan die andere kant tot hun laatste snik willen vechten, omdat stomme stukje niet renderende grond. Mag ik je onderbreken en mag ik dat stukje van Plinius voorlezen? Ja, breng ik je dan niet goeie al te veel van je apropos? Nee, want ik vond het namelijk leuk, ook een beetje als sfeertekening. Hè? Dus Plinius de Oudere. En die zegt hier, hoofdschuddend noteert hij, zeggen jullie dan over Plinius: de oceaan stort zich tweemaal per etmaal met gigantische golven uit over het land, zodat men zich bij deze eeuwige strijd van de natuur afvraagt of dit stuk grond tot het land behoort of tot de zee. Op de heuvels, of beter gezegd, op de handen opgehoogde woonplaatsen, de terpen, leeft daar een ongelukkig volk. Nou, dat zijn wij dus. Bij vloed zijn het net schepelingen, bij eb eerder schipbreukelingen. En wanneer ze door het Romeinse volk zijn overwonnen, dan noemen ze dat nog slavernij. Prachtig. Als ze de Romeinse cultuur worden verlicht, dan nog durven ze dat slavernij te noemen. Ja, dat is toch mooi. Ja, erg grappig. Ja, heel leuk. En we springen dan eigenlijk naar Karel de Vijfde. Ja. Die hier iets doodnormaals probeert te doen. Die heeft dat Habsburgse Rijk gekregen. En allerlei landen in de hoge middeleeuwen worden rijken. Zuid-Amerika wordt ontdekt en alles wordt groter, de schaalvergroting. Ja. En die probeert iets heel normaals, die probeert een heel klein beetje efficiëntie in deze lage landen te pompen. Ja. Kunnen we nou niet eens, je zou het zomaar een burgemeester van een of andere kleine gemeente kunnen horen zeggen, zouden we nou niet eens kunnen proberen wat dingen bij elkaar te brengen, zodat we wat sterker bestuur krijgen? En hier, wij zijn niet van de opstanden, maar hier ontsteekt
een opstand. Dat moeten die Habsburgers, daar moeten ze echt helemaal niks van hebben begrepen. Wij brengen dat onder geloofsstrijd of wat dan ook. Maar die Nederlanders, die kwamen gewoon voor hun eigendom op. Die hadden dat drooggelegd. Komt een tieners uit een ander land, zo zagen ze dat toch. Ja. Hen vertellen hoe ze dat zouden moeten runnen. En ja, dat is prachtig. En wij hebben maar twee opstanden gekend. Nederland is ook helemaal niet van de opstanden. Nee. Maar dat was nou even halszaak. Dus als je nou aan het eigenaarschap komt van hoe er zaken worden gedaan in die gemeenten in Nederland die bevochten zijn op het water, bevochten zijn op allerlei natuuromstandigheden. En dat tekent ons land. Dus wij breken helemaal uit in het normaal patroon van normale Europese of Westerse democratieën. En dat hebben we proberen duidelijk te maken. Ja, en dat is heel goed gelukt. Maar ik wil nog even doorgaan op die afwijking van dat algemeen Europese patroon. Jullie maken wel een vergelijking met de Verenigde Staten. Van de Verenigde Staten van Amerika. Jij bent daar geweest, is het niet? Ja, zeker. En je hebt daar ook nog een ander boek over geschreven. Die was ook vaak genoeg. Maar ja, ik heb me nog een beetje met Tocqueville bezig gehouden. Ook iets wat juristen graag doen trouwens. Maar Alexis de Tocqueville, Fransman, die dan begin 19e eeuw naar dat jonge Amerika, jonge Verenigde Staten toe gaat. Ja. En is daar zo verbaasd over hoe daar vanaf onderaf eigenlijk de democratie in de gemeente begint. Die heeft eigenlijk een opdracht om iets heel anders te doen. Hè? Wat ging die ook? Ja, hij moest gevangenissen bestuderen. Ja. Samen met zijn vriend Gustave de Beaumont. En dan gaan ze daarheen. En dan wat hij eigenlijk wil doen is gewoon weten hoe gaat het nou in zo'n democratie. Hij is een aristocraat uit Frankrijk. Hebben ze de revolutie meegemaakt, Napoleon. De restauratie van het ancien regime. Ja. En hij zit daar een beetje in, want hij is liberaal en tegelijkertijd aristocraat. En hij wil weten hoe werkt het nou in zo'n samenleving waar alles gelijk is. Nou, hij komt daar dus in Amerika, de Verenigde Staten. Zijn twee generaties oud. En hij ziet daar een totale chaos, maar een georganiseerde chaos. Een enorme rumoer op straat. Iedereen is bedrijvig, bezig met zelf succes te maken. De pursuit of happiness. En dat verbaast hem enorm. En daar komt hij steeds in het boek weer op terug. Dat heet Over de democratie in Amerika, dat boek. En dat is geweldig. Alleen wij zeggen, hij had in Amerika kunnen kijken. Maar hij had ook in Nederland kunnen komen kijken. En dan had hij een stuk minder ver hoeven reizen. Want daar zie je eigenlijk hetzelfde vanaf de middeleeuwen af aan. Dat eigenlijk dat lokale, ook de bedrijvigheid trouwens, zit daar heel erg in. En weet je, dat idee van burgerschap, wat bij een republiek wel paste, had hij ook gewoon in Nederland kunnen gaan kijken. Hoewel het in zijn tijd een beetje een dood moeras aan het worden was, dat Nederland. Maar dat komt later wel weer op. Krijg je van die commentaren zoals Plinius de Oudere. Krijg je dan een beetje... Maar dat zie je wel hoe decentraal Nederland georganiseerd is. En hoe belangrijk, en wat voor soort democratische gedachten je krijgt als je maar staat voor jezelf bestuur. En als je zegt van wij wonen met elkaar hier samen en we gaan zelf de boel besturen. Wie daar aankomt, die jagen we weg. Ja, en kun je nou zeggen die Amerikanen hebben dus die strijd tegen dat water niet gehad. Dus dat is een duidelijk punt van verschil. Maar toch, die lokale democratie in de Verenigde Staten van Amerika, die heeft wel raakpunten ook met die lokale democratie in Nederland, denk ik, hè? Zeker, de Amerikanen hebben natuurlijk een andere, maar ook de elementen moeten bevechten. Ja. En tegelijkertijd hadden zij een soort een nieuw systeem konden zij oprichten. En dat was erg, die koloniën voordat die onafhankelijkheid er was, waren al erg decentraal georganiseerd. Ja. Hadden ook vaak charters met de Britse koning, dat ze gewoon zelfbestuur mochten uitoefenen in hoge mate. Dus er was een soort traditie. En omdat ze toch even de Native Americans even niet te nagesproken, zagen ze toch dat land als nieuw land dat ze konden bevolken. Ja. Europese nakomelingen die daar de Amerika gevormd hebben. En dat heeft tot een heel mooi experiment geleid, waar wij dus de Republiek van de Verenigde Staten aan over hebben gehouden. Ja, ja. En laten we niet vergeten dat heel veel van die Amerikanen, ze komen in Leiden om beurten een grote plaquette op onze Pieterkerk spijkeren. Dat de vluchtelingen uit Engeland meestal eerst naar Nederland gingen. En ook Nederlanders zijn geëmigreerd natuurlijk in de 17e eeuw al naar de Verenigde Staten. Maar ook heel veel van die Pilgrim Fathers, dus wat de Amerikanen zien als de echte stichters van het Amerika wat in 1776 zich los heeft gemaakt. Die zijn allemaal even door de Wasstraat in Leiden gekomen. Veel daarvan. Ja. Om een tijdje eens even in Nederland te schuilen. En hebben ook waarschijnlijk wel veel van de ideeën over hoe je kunt besturen en jezelf kunt besturen daarvan meegenomen. Ja. Dus een beetje terugrekenen naar jezelf toe misschien. Ja. Maar of het nou helemaal louter toeval is dat het zo op elkaar lijkt, ik denk het niet. Nee, ook niet. En onze Spanjaarden zijn een beetje hun Britten. Ja, hè, toch? Het plakkaat van verlatingen en de Declaration of Independence. Dus er zit er ook een beetje, Wim had het net over het is niet een erg revolutionair volkje, de Nederlanders. Amerikanen trouwens ook niet. Hè? Dat is toch, ze zeggen altijd
die onafhankelijkheidsstrijd die ze gevoerd hebben, dat wordt dan wel de American Revolution genoemd. Maar het is niet zoiets als de Franse revolutie. Een echte revolutie is slecht voor de handel. Dat vinden de Amerikanen niks natuurlijk. Nee, het is alleen maar als het echt omspant. En het is een conservatieve revolutie. Net als de Nederlandse in de 16e eeuw. Is die Amerikaanse revolutie ook een conservatieve revolutie? Want wat zeggen ze nou in de Declaration? Precies naar het model van het plakkaat van verlating, zegt Jefferson. Wij willen juist de rechten die we hadden hier, die decentrale overheid, die willen we behouden. Mm-hmm. En die Britse koning die begint zich daarmee te bemoeien. En dat willen we niet. Dus daar willen we vanaf. En dan is het gevolg vervolgens heel revolutionair. Oh, dan moeten we maar afstand doen van die Britse koning. En dan moeten we opeens iets nieuws verzinnen. En daar komt dan die republiek uit van de Verenigde Staten. Ja, ja. En wat wij ook doen in het boek is proberen over die revoluties te zeggen. Daar zeggen we iets over. We ontwikkelen eigenlijk twee wetmatigheden in dat boek. Maar aan lezen. Maar het ene van is in Nederland een opstand. We hebben heel weinig opstanden. Hoe komt dat nou? Hè? We hebben de grote opstand in de 17e eeuw. Als je het land afpakt, dan gebeurt er iets vreselijks. Maar eigenlijk dan hebben we nog de patriottenopstand. Die eigenlijk, dat is een overkokende lokale opstand. Eind 18e eeuw. Eind 18e eeuw. Maar verder zijn, we hebben er een hoop onderzoek proberen te doen naar opstanden in Nederland. En meestal duren die 2 dagen en dan houdt het op. Ja. Hoe komt dat nou? En een voorbeeld waar we het aan ophangen is Hoogeveen. In Hoogeveen komen in 1813 worden de Fransen uit het land gepoetst. De Kozakken komen eraan. Het is onze herwonnen nationale vrijheid. Er is even een opstand. De oude Fransen worden, het is bijltjesdag voor de Fransen die er nog zijn. Dat duurt alles bij elkaar 1,5 dag. Ze slaan alles kort en klein, de orangisten die dan opstaan. Ze slaan alles kort en klein. Maar dan willen ze, dan komt het moment waarop de opstand groter zou kunnen worden over het hele land heen. Dat gebeurt niet, want in dronken en al trekken die revolutionaire orangisten naar een andere stad toe. En daar staan de boeren ze met vorken op te, zo is mooi geweest. Nou gaan we dus opruimen. En zo gebeurt dat in Nederland. Want als je in Nederland de grote opstand ontketent, dan schiet je in je eigen voeten. Het gaat om jouw belang. Je vernielt je eigen omgeving eigenlijk. Ja. Dus met dat eigenaarschap komt de eigen verantwoordelijkheid. Dat zien we, we terug te zien in die wet van een opstand duurt in Nederland meestal, of hooguit, 2 dagen. En is meestal kook bijna nooit over van lokaal naar nationaal. Dat hebben we eigenlijk maar 2 grote keren gezien. Ja. En dat is iets wat ook onze manier van besturen met elkaar en dat eigenaarschap daarvan laat zien. Dat zie je zelfs terug bij die AZC-rellen die we afgelopen jaren hebben gehad. Ja. In een paar gemeenten. Dat was dan wel een nationaal thema, maar een paar keer sloeg dan de vlam in de pan. In Steenbergen, en in Geldermalsen en in Hees. En dan is dat eventjes heftig en ook heel lelijk. Een lelijk gezicht heeft dat dan wel. Maar het is tegelijkertijd ook iets heel korts. En vervolgens wordt er dan gewield en gedeeld. En uiteindelijk is in die 3 gemeenten is er ook geen AZC gekomen. Het hoefde ook uiteindelijk niet meer, want de stroom van asielzoekers was opeens afgenomen. Dus het was een heel grappig voorbeeld van hoe Nederland eigenlijk die opstanden, of helemaal niet zo'n opstandige aard heeft. Er zijn altijd wel eens een keer een paar relschoppers, maar ja. Ja, maar nou hebben we hebben grofweg dus de periode van de Republiek. En dan krijgen we op een gegeven moment het Koninkrijk. En dan binnen het Koninkrijk krijg je toch de poging om er, ik zou bijna zeggen, iets meer structuren in te gaan aanbrengen. Dan krijg je dus die gemeentewet. Dan krijg je dat bestuursmodel van gemeente, provincie en nationale overheid. Het Huis van Thorbecke. Ja. Dan ontstaat er voor mij iets, maar dat zouden jullie misschien toch eens aan mij moeten uitleggen. Ja, misschien voornamelijk Wim, want ik denk dat het echt iets staatsrechtelijk is. Echt snap ik die. Nou ja, ik wil je niet de korting natuurlijk geven. Maar echt snappen dat gemeenterecht doe ik het niet. Kijk, ik snap het nationale model. Daar kan ik me iets bij voorstellen. Hè? Je hebt dus de ministers en die zijn dan artikel 42 lid 2 van de grondwet. De ministers zijn verantwoordelijk. Die moeten verantwoording afleggen ten opzichte van de Kamer. Die ministers kunnen worden weggestuurd. Hè? Het bestuur kan worden weggestuurd. Dat is een begrijpelijk model. Maar in die gemeente wordt er iets gecreëerd wat er een beetje op lijkt, maar toch ook weer niet. De gemeenteraad kan de wethouders niet wegsturen, kan de burgemeester niet wegsturen. Er zijn nu wel wat ontwikkelingen die daar een beetje naartoe gaan. Ik ben geneigd te denken dat we een wat inconsistente, imperfect georganiseerde lokale democratie hebben op dit moment, die zich aan het ontwikkelen is naar een wat
een democratie zoals die op dit moment landelijk functioneert. Is dat een... Dat is wel een mooie waarneming. Je ziet in ieder geval, hè, dus we hebben de Republiek, die houdt op zo rond aan het einde van de 18e eeuw. Ja. En dan hebben we dat lokale zelfbestuur in Nederland, in die provincies hebben we dan gehad. Dat heeft heel veel verschillende vormen. Wij geloven in lokaliteit en daar blijf je dan af. Daar ging de opstand om. De gemeenschappen runnen zichzelf. En dat heet steden of grietenijen of gemeenten. Het heeft voor allerlei namen, een bonte verzameling. Dan komt Napoleon hier, een Fransman. En die is van het effectieve bestuur. Ja. Van, weet je wat, we organiseren dat huis eens even, zodat je wat belasting op kan halen, wat centrale diensten kan hebben. En dat was voor de Nederlanders op dat moment wel een opluchting. Want ze waren eigenlijk aan het einde van die republiek, was krakend ten einde gekomen, omdat met al die behoeften aan zelfbestuur van die lokale autonome provincies en gemeenten, kan je geen slagkracht ontwikkelen. Niet economisch, niet als land. Dus een aantal onder ons vond dat wel aardig. Nou, in 1813 verdwijnt het Franse bestuur weer. Wat gebeurt onmiddellijk? We slaan onmiddellijk terug in de oude reflex van de Republiek. Die grondwet regelt wat op nationaal niveau van 1813 naar 1814. Dat er een centraal bestuur is, de provincies blijven. Uh-huh. Maar de rest, de gemeenten worden weer als vanouds. Zoals ze dat in de 17e eeuw waren. En in 1848 ziet Thorbecke, dat was een hele moderne denker. Nu zou je dat zeggen, dat is een strategische econoom was dat. Die zag dat die oude structuur, de economische ontwikkeling, in de weg stond. En dat wij de slag in de industrialisatie aan het missen waren daardoor. En het briljante van Thorbecke als de politicus is, niet als de grote denker, dat hij het weet te verkopen als, luister, we maken een nieuwe structuur, maar dat is eigenlijk terug naar af. U krijgt eigenlijk terug wat er altijd al was. Zo heeft hij het verkocht. En dan komt in de grondwet te staan, en dat is misschien het ingewikkelde van dit hele verhaal, dat aan gemeente en provinciebesturen wordt de zorg voor hun eigen aangelegenheden aan hen overgelaten. Dat was er altijd al. Dus u mag uzelf besturen. Nou, en daar komen dan al die laagjes bovenop. Dan krijgen we rechtstreeks gekozen gemeenteraadsleden. En het is al heel lang zo, hoor, sinds de jaren 60, dat gemeenteraden hun wethouders weg mogen sturen. Gebeurt ook nog alles. In 2002 hebben we daar nog een slag overheen gekregen. Dat ook vanaf de jaren 60 is ook de burgemeester al verantwoordelijk aan de gemeenteraad voor een aantal taken die hij heeft. Niet alleen maar aan het centrale bestuur. Openbare orde bijvoorbeeld. Maar moet hij ook zich verstaan met de gemeenteraad. Maar je krijgt een beetje een mix van dat oude en dat nieuwe. Dus eigenlijk komt die democratie hier in wat was opgebouwd een beetje binnendruppelen. En ik denk dat je dat heel goed proeft. Het is niet duidelijk. Het zijn geen klare lijnen. Nee, het is te proberen om dat oude wat we hadden, om dat te bewaren en een beetje te bevruchten met wat nieuwe dingen. Conservatieve revolutie de hele tijd door. Dat zie je ook dat is ook een mooie van democratie, dat het nooit af is natuurlijk. Maar je ziet ook aan die positie van die burgemeester, want die heeft eigenlijk drie hele rare taken. Hij is eigenlijk een beetje de rijksopzichter die benoemd is door de kroon. En daar eigenlijk namens de nationale overheid een beetje toezicht houdt op dat dat allemaal goed geregeld wordt. En ook het aanspreekpunt is. Ja. Hij is voorzitter van het college van burgemeester en wethouders. Waar die voorzitter van het kabinet van de gemeente. En hij is tegelijkertijd voorzitter van de gemeenteraad. Ook nog eens een keer. Ja. Van het parlement van de gemeente. En heeft hij nog een eigen verantwoordelijkheid in de driehoek met politie en justitie. Waar hij de openbare orde en veiligheid moet handhaven. Dus ja, daar zie je die verschillende stromen samenkomen. Ja, bewust onduidelijk. Bewust onduidelijk, ja. Ja, oké. Okay. Maar ik ben dan toch een beetje een principe-inrijter. Dan zou ik dus geneigd zijn te zeggen van, nou, ik begrijp allemaal dat dat zo gegroeid is. En ik begrijp allemaal dat het ook wel zo in elkaar zit. En ik begrijp ook zelfs wel dat er wel een beetje iets voor te zeggen is. Tegelijkertijd is het toch een beetje rommelig. Als we op het nationale niveau een ontwikkeling hebben doorgemaakt die heel duidelijk is. Als er geen vertrouwen is binnen het parlement, dan moet de regering gaan. Die duidelijkheid zou ik ook op het gemeentelijke niveau dan willen zien. Ik bedoel dat. Ja, ik ben een beetje een verlichtingsfundamentalist, maar... Die duidelijkheid is er sinds 2002. En daar is veel verzet tegen ook. Ja, bij bestuurders. Daar komen we over dat punt. Ja, daar gaan we zo uitvoerig over. Want sinds 2002 is er die duidelijkheid. Zijn er gewoon parlementaire verhoudingen op het gebied bij de gemeente. Dualisme. Gewoon dualisme. Ja, ja. De wet dualisering. En dat kennen we dus al. En je ziet nu dat er pogingen worden ondernomen om dat te vervolmaken. Dus de gemeenteraad moet eigenlijk zich nog zetten in de dualisering om assertief genoeg te zijn om wat eeuwen eigenlijk
keurig door een bestuur en ook een beetje natuurlijk van bovenaf werd aangestuurd. Om in te klimmen in het model van die nieuwe democratie vanaf 2002. Dus dat je die beweging proeft, strek je tot de eer. Oké, maar wie difficulteerde dan, om een goede jezuïtische term te gebruiken? Zijn dat die gemeenteraadsleden die daar nog niet zo klaar voor zijn? Of zijn het de bestuurders van het oude type die zeggen, dat is eigenlijk helemaal niet nodig, want geef ons een paar voor te zeggen? Ik denk dat het een combinatie is, maar het is vooral wat wij signaleren, denk ik, wat het belangrijkste is, dat er verschil is tussen de gemeenteraad, waar heel veel amateurs, goedwillende, welwillende amateurs zitten. En dat moeten ze ook zijn. Burgers die geëngageerd zijn, maar die daarnaast ook nog gewoon een baan hebben. En allemaal eigen bezonjes hebben. Die moeten dan maar gewoon dat ook nog eens een keer de democratie bewaken op lokaal niveau. Ja. En de professionals, die bestuurders zijn en die eigenlijk niet zozeer de democratie omarmen, maar die, ik zeg niet dat ze antidemocratisch zijn, maar wel dat ze bezig zijn met efficiënt en effectief besturen. En dat is hun eerste belang. Ja. En als dan een gemeenteraad een beetje dwars gaat liggen, zie je op allerlei terreinen dat die bestuurders daarvan in paniek raken. Dat die gemeenteraad ook soms niet helemaal zelfbewust is over de eigen rol en de macht die de raad heeft. En dat daar dus allerlei dingen scheef lopen. Nou, daar gaat ons boek in verschillende hoofdstukken hebben we het daarover. Of het dan gaat over de... En dan hoor ik eigenlijk twee dingen. Want dus enerzijds, we hebben dus de structuren, zal ik maar zeggen. Ja. En de gemeentewet. En we hebben de historie van de dingen zoals ze gegroeid zijn. Dat is één. Maar er is ook nog een tweede punt, wat je nou noemt, vind ik toch wel belangrijk. Die wethouders en die burgemeesters, dat zijn professionele bestuurders. Ja. En die gemeenteraadsleden zijn, je noemt het, amateurs. En dat is natuurlijk in de beste zin van het woord. Ze houden van hun werk, ze vinden het belangrijk. Het zijn fatsoenlijke, bewuste burgers die mee willen doen aan de democratie. Verder weg de meeste wel, ja. Er zijn uitzonderingen. Ja, verder weg de meeste, maar het blijven amateurs. En ze zijn misschien ook niet helemaal opgewassen, mag ik het zo zeggen, ten opzichte van de, gewiekstheid van een beetje de ze hebben natuurlijk minder, professionele bestuurders. Ze hebben minder tijd, ze besteden gemiddeld 16 uur per week aan het raadswerk. Dat is heel veel al, maar dat is toch niet genoeg als je een heel professioneel ambtenarenapparaat hebt in de gemeente, in het gemeentehuis, dat de hele dag bezig is fulltime om ingewikkelde dossiers in elkaar te sleutelen en beleid uit te rollen. Dan is het heel lastig om het in het korte tijdsbestek als raadslid dat allemaal doorgronden te controleren, als je al je opleiding hoog genoeg is om al die ingewikkelde teksten te lezen die hoogopgeleide ambtenaren voor je schrijven. Ja. En dat is twee uiteenlopende werelden, eigenlijk beschrijven we ook in het boek, waarbij de raad eigenlijk op achterstand staat. En dat is zorgwekkend, want de raad is een beetje ook dat gemeenteparlement en moet dus de macht controleren en moet beleid uitstippelen en moet dat doen terwijl ze het volk vertegenwoordigen. Dus het zijn allemaal heel moeilijke taken die je hebt als raadslid. Maar het wordt er niet beter op de laatste tijd. De laatste jaren wordt het juist ingewikkelder voor ze om dat werk goed te doen. Nee, oké. Maar nou is er een vereniging. En dan wil ik eigenlijk een beetje toewerken naar dat laatste hoofdstuk. Nou is er een vereniging, de Vereniging van Nederlandse Gemeenten. En dat is een vereniging, daar kan je lid van worden, neem ik aan. En degene die er veel lid... Ben je lid van als gemeente? Wat zeg je? Dan ben je als QQ ben je daar lid van. Ja. Ja? En die Vereniging van Nederlandse Gemeenten, daar zitten voornamelijk, begrijp ik uit jullie boek, oud-wethouders, oud-burgemeesters, die zijn daar rijk in vertegenwoordigd. Dat is een vereniging die hebben, neem ik aan, als belangrijkste taak zich ook om te bezinnen op de lokale democratie. Ze doen heel veel. Ze geven ook advies aan, ook aan raadsleden die met problemen, juridische problemen zitten en dat soort zaken. Het is een heel belangrijk orgaan eigenlijk. Het is een heel machtig instituut. Een vereniging klinkt een beetje alsof het een soort gezellige club is. Maar het is eigenlijk een heel belangrijk bedrijf. Belangrijkste lobbyorgaan in Nederland. Belangrijkste lobbyorgaan in Nederland. Ze lobbyen bij de nationale overheid, ja. En die bezinnen zich op de lokale democratie. En die zetten af en toe ook onderzoeksopdrachten uit. En we werken allemaal aan de universiteit. En is het ook leuk als je eens een onderzoeksopdracht krijgt. Dan breng je een beetje geld binnen voor de universiteit enerzijds. Anderzijds, het is ook leuk als universitair geleerde om iets praktisch te doen met je kennis. Hè, tenslotte, niet alleen maar aan dat over te dragen aan een nieuwe generatie van studenten. Maar ook een beetje te doen aan, dat heet dan met een moeilijk woord, valorisatie, geloof ik. En jullie beschrijven dan dat in dat laatste hoofdstuk heeft een zekere WV. Daar zullen sommige mensen de initialen in herkennen. Van denk ik wel van een van de schrijvers van het boek. Dat ligt dan een beetje voor de hand, denk ik. Een zekere WV die krijgt een opdracht om met een commissie zich te bezinnen op de toekomst van de lokale democratie. Vooral de gemeenteraad, hè? Vooral de gemeenteraad.
En die is bezig met een... Die is bezig. Die commissie vergadert en die is een rapport aan het schrijven. En dat rapport dat nadert zijn voltooiing, begrijp ik uit dat laatste, overigens alleraardigste hoofdstuk. Erg grappig hoofdstuk ook. Ik heb erg zitten lachen ook, moet ik zeggen. Ik heb trouwens een hele hoop gelachen, maar daar ga ik straks nog over zeggen tijdens het lezen van dit boek. Maar dit is een heel erg, ja, ik mag wel zeggen, hilarisch hoofdstuk. Ik heb dat ook beschreven in een recensie die ik voor de Post Online trouwens geschreven heb. Die zal er misschien straks op staan. En dan wordt de voorzitter van deze commissie, deze WV, die krijgt bezoek. En die krijgt bezoek van zijn opdrachtgever. En die zijn een beetje bezorgd van over de uitkomst. Van een bestuurslid van de VNG. En die is een beetje bezorgd over welke kant dat opgaat met die aanbevelingen van die commissie, begrijp ik. En Wim, kan je er iets over vertellen? Over deze hoogleraar uit Leiden die het staatsrecht doet, die in die commissie terechtkomt. Ja. Denkbeeldige hoogleraar. Even een paar dingen. Dus het was een jaar lang nadenken over de toekomst van de gemeenteraad. Ja. En de VNG heeft een denktank, zoals dat heet. Ja. Dus een jaar, dan brengen ze één groot rapport uit van waar zou het naartoe moeten met de wereld. En voor dat jaar was besteld, en dan haalden ze een hoogleraar ergens bij of iemand, een wetenschapper. En die moet dan een literatuurstudie doen en een veldstudie en kijken van hoe staat de gemeenteraad erbij. Mm-hmm. En die krijgt dan een commissie om zich heen. En die maken dan chocola van die literatuuranalyse. Die gaan dan aanbevelingen doen van die kant moet het op. Mm-hmm. En ik was dus ook geen voorzitter van die commissie. Dat was de huidige minister van Binnenlandse Zaken. Mm-hmm. Katja Ollengren. Aha. En die zat in de denktank. Nou, okay. Dat liep alleraardigst. We hadden wel wat haast, maar het was goed betaald. We hebben veel mogen doen. Maar toen ik de opdracht kreeg, ik zal maar even bekennen dat je hebt me nou zo te grazen dat ik dat was. Ja, okay. Ik had al zo'n vermoeden. En we kregen een opdracht we hadden die opdracht gekregen, een jaar lang onderzoek gedaan. En toen ik de opdracht kreeg, toen werd er heel duidelijk gemaakt van, het kan niet zo langer meer toe met de gemeenteraad. Het gaat helemaal mis met de gemeenteraad. Dat was uitgangspunt, dat had ik een beetje meegekregen. En punt B had ik dan wel tegen verkiezingen van Verrijbroek gelezen, waar ook stond dat het met de democratie zo slecht stond en nog slechter met de gemeentelijke democratie. Nee. Dus er waren van allerlei alarmbellen en of ik daar eens naar wilde kijken. Dat heb ik keurig gedaan. Ja. Ik kwam terug met een rapport waar ik kon het in allerlei andere landen zien, maar ik kon geen stervensnood van de gemeenteraad of gemeentelijke democratie vinden. Functioneerde in het begin zo goed. Eigenlijk. Eigenlijk nog veel beter dan in andere landen. En dat geef ik op. Goed, assertief, ze waren betrokken. 70% vertrouwen erin, je ziet weinig bestuurlijk gedoe. Ja. Ik zag wel van allerlei, ik zag wel die kloof van dat groter worden van dat professionele gemeentebestuur. We hebben heel veel minder gemeenten gekregen die heel veel groter zijn. Ja. Ik zag dus het bedrijfsmatige besturen van gemeentebesturen. Ja. En de andere, dan wordt de relatieve positie van de gemeenteraad met die amateurs erin, die wordt anders. En dat die gemeentebesturen, burgemeesters en wethouders, last begonnen te krijgen van die gemeenteraden steeds meer. Die werden nerveuzer, die wilden heel veel dingen doen, met de beste motieven hoor. Maar die werden gewoon nerveuzer, die begonnen last te krijgen van die laag opgeleide, mensen die hun werk eigenlijk niet kenden, die... Dat stond in dat rapport. Dus het slechte functioneren was eigenlijk het goede functioneren. Eigenlijk het goede functioneren. Een ander perspectief. Ik had dat ook gewoon gezegd. Want dat is nogal een perspectief. Als je zegt dat het slecht gaat met de gemeentelijke democratie of de gemeenteraden. Dat is een perspectivische kwestie. Want ik kan er helemaal niks in vinden. We hadden echt veel rapporten en dus veel onderzoek naar gedaan. En allerlei politicologen. Tom van der Meer had ook net een boekje geschreven waarin hij alles samen had gebracht. Ja, de gemeentelijke democratie staat er eigenlijk hartstikke goed voor. Hoe je het ook meet. En toen kreeg ik dus bezoek. Juist. Ja, even, voordat we aan dat bezoek willen vervolgen. Ik wil even nog naar die Tom van der Meer. Dus die Tom van der Meer, hoogleraar politicologie in Amsterdam, geloof ik. Hè? Ja. Die heeft in 2017 niet de kiezer is gek geschreven. Daar halen jullie ook een stukje uit aan. Hè? En deze van der Meer zegt, ik ga hem nu citeren. Er is geen vertrouwenscrisis. De kiezers hebben zich niet afgewend van de politiek. De kiezer is gaan kiezen, niet langer trouw aan een enkele partij, maar de eigen opvattingen. De problemen zijn niet democratisch van aard. Dat is van der Meer. Ja. En dat is grofweg ook, deze bevindingen zijn grofweg ook in lijn met de commissie waar jij dan hebt ingezet. Ja, dat stond er ongeveer zo in. En toen kreeg ik dus bezoek, maar niet bezoek. Ik kreeg geen bezoek
met iemand een opdrachtgever. Daar was die opdrachtgever veel te slim voor. Die zei niet, luister eens even, van deze analyse klopt niet. Nee. Die zei van, jullie hebben meer tijd nodig. Ja, ja. En ik heb het idee dat de commissie niet helemaal ervaart wat jij hier uit het onderzoek doet. Die moeten meer tijd hebben om aanbevelingen te kunnen maken. Je krijgt zo uitbetaald en al. Je krijgt onmiddellijk eigenlijk een cheque over tafel gegooid. Je krijgt zo 3/4 jaar extra. Aha. En jij zei, ik heb niet meer tijd nodig. Eerst was ik nog een beetje defensief. Van, ja, ik heb eigenlijk niet meer tijd nodig. Ik kan best wel. Want hij begon een beetje van, ja, er is meer tijd nodig. Ik denk van, luister even. Wil dat nou zeggen dat ik dat contract niet goed wordt uitgediend? Dan werd ik er wel een beetje nerveus over. Oh, je wilde dat goed doen. Ja. En ik dacht van, nou, die deadline haal ik nog wel. Ik zat helemaal in die tunnel te denken. Ja. En toen zei hij dus van, nee, het geeft niet hoor, dat je over de tijd gaat. Je krijgt gewoon 3/4 jaar extra gefinancierd. Ga nog maar eens wat verder uitzoeken. Ja. En dan kunnen jullie nog eens op de hei gaan zitten met elkaar. En maar ondertussen zat je ook te denken van, ja, wat is dit? Ik bedoel... Nee, joh, ik ben werkelijk naïef. Ik dacht joh, 3/4 jaar erbij. Ik was echt blij. Oh. Maar er is bij dit soort dingen zo'n adagium. Wie betaalt, bepaalt. Hè? Dat is, dat viel ook wel mee. Er gebeurt iets anders, Paul. Ja. Dat heb je misschien ook gelezen. Ja. Er werd gewoon een doodleuke nieuwe commissie besteld. Ja, nee, dat wil ik. Dat hele en dus verhaal die 3/4 jaar. Die ik extra kreeg, was eigenlijk bedoeld om een commissie met van een relatief veel zwaarder gehalte. Ja. Van een aantal mensen waarvan ze wisten dat die echt niet zo van de gemeenteraad waren. Nee. Die werd bij elkaar gezet. Ja. En die zouden dan op datzelfde voorzitter van de commissaris van de koning Noord-Brabant, Wim van der Donk. Ja. En die ging dat karretje trekken. Ja. En dat is meer, mag ik zeggen, dat is eigenlijk meer een bestuurder van het wat nou meer regenteske karakter. Die is niet zo klassiekere snit. Ja, oké. Okay. En die heeft eigenlijk helemaal... Die heeft ook niet zo'n behoefte aan, aan dat gekrakeel in zo'n gemeenteraad. Dus dat kon wel een beetje... Ja, dus je had eigenlijk de bevindingen voormans van der Meer... en je had de bevindingen van de Donk. En dus er werd een nieuwe commissie naar voren geschoven... onder leiding van de Donk. En jullie beschrijven dan ook eigenlijk heel mooi... dus de presentatie van... van de bevindingen, ergens in 2016, als ik me goed herinner. Ja, dan is er dus een... Ja, dus in 2000... De schijnwerpers. En dan is, dan is het rapport is klaar en dat wordt dan gepresenteerd. Maar dan is het een hele leuke zitting waar eigenlijk die andere commissie ook... op het zadel wordt geheven. En ook in een wat ongelijkwaardige positie, als ik het goed begrijp. Wij worden heel keurig bestuurlijk beentje gelicht, onze commissie. Er is nog één briljante zet zit daartussen. Onze voorzitter was Kajsa Ollengren, wethouder te Amsterdam op dat moment. Ja. Die werd meegenomen in die commissie van de Donk. Zo zwaluwstaarten, dat was heel verstandig. Ja. Waarmee was... voorkomen dat Kajsa Ollengren, die vond het eigenlijk ook niet zo'n fijn idee dat er een nieuwe, nog zwaardere commissie naast de haren kwam, die ongeveer hetzelfde ging doen. Ja. Dus die werd snel meegenomen. Ja. En toen zat ik dus met, eigenlijk bleven wij achter. Ik zat in een geweldige commissie met heel betrokken griffiers en wethouders uit wat kleinere gemeenten. Dan had je de NN's, de nomineskio's van de oude commissie Ollengren, die niemand kende. En dan de toppers, dat zal ik maar even zeggen, net zoals de zangers, uit de commissie van de Donk. En ik ken Wim van der Donk heel goed. Die mochten dus afconcluderen op dat eindcongres. Het was de Amsterdam Arena, leek het wel op. En Wim van der Donk, die mochten eerst die commissie. En die serveerden onmiddellijk de gemeenteraad af met een geweldige metafoor. Wim van der Donk die betreedt het podium. Er is een groot applaus en al die bestuurders gaan daar staan ongeveer. Wim van der Donk zegt... Wat we moeten zien te voorkomen, kan allemaal wel waar zijn. Maar die gemeenteraad begint, en dit was net het halve jaar nadat de VND failliet was gegaan. De gemeenteraad moet niet, en daar zijn we hard op weg naartoe, de VND van de Winkelstraat worden. Nou, daverend applaus en de minister stond ook in. Wat betekent dat? De VND van de Winkelstraat? Een achterhaald concept. Maar jullie waren bezig met een democratische revolutie. Jullie waren dus de mensen die... geroepen zijn, die representanten zijn van
van de bevolking. Die kregen meer bevoegdheden. Maar dat is dan kennelijk niet de bedoeling. Dan wordt die gemeenteraad was dan een arena voor politieke spelletjes. Een beetje meer dat idee. Echte maatschappelijke democratie. Daar waren de bestuurders van dit land, de burgemeester en de wethouders, die kunnen veel beter peilen in zo'n gemeente wat er eigenlijk leeft dan zo'n vechtclub. Want zo wordt een beetje gepercipieerd als de gemeenteraad. Dus dat staat een... Maar dat is heel raar. Ik bedoel, Robespierre dacht ook dat hij wel aanvoelde wat het volk wilde. Dat hoefde hij niet te consulteren. Maar het is toch de kern van democratie is toch dat je als bestuurder inspraak geeft aan de gemeenteraad, vonden wij ook. In dit geval de gemeenteraad. Maar dan komt een heel nieuw eigenlijk concept van democratie dan naar voren met deze tweede commissie. Niet de representatieve democratie, maar, en ik vond het wel interessant omdat het een beetje, ik noem dat dan maar eens, semantische mist is. Die tweede commissie heeft het dan over meervoudigheid van democratie en maatschappelijke democratie. Ja. Dus dat is dan de echte democratie. Dat is de echte democratie. Daar hebben de bestuurders meer gevoel voor dan de vechtarena van de gemeenteraad. Want het punt wordt gemaakt dat de gemeenteraad niemand meer vertegenwoordigt. Want die worden één keer gekozen en dan wordt het daar mannetjes spelletje. Politieke spelletjes, dat zou dan de arena van de gemeenteraad zijn. En dan die bestuurders die weten wel de werkelijke bewoners te vinden. Daar nemen wij nogal stevig stelling tegen in ons boek, maar ook in dat rapport Maatwerkdemocratie. Ja. Maar nogmaals, wat daar gebeurde dus, Van der Donk serveert dat uit. Dat kan hij ook geweldig hoor. Want de veel van wat ik nou aan het zeggen ben, is natuurlijk wat napleiden. Dat deed hij echt fantastisch. En dus, de minister stapt in zijn auto. De minister stapt in zijn auto. Het kluis dooft weg. Er is nog een moppie van het een en ander van dat de vergadering eraan zit te komen dadelijk. En dat iedereen naar de workshops moet. En toen mocht Kajsa Ollengren nog even zeggen, er valt nog best iets te zeggen voor de gemeenteraad. We hebben ook een rapport. En de toenmalige minister, dat was minister Ronald Plasterk van Binnenlandse Zaken. Ja. Die was opgetogen. Die was heel erg van de democratie en de maatschappelijke democratie. En dat vond hij alles wat. Ja. En de 100.000 plus gemeenten. Dus alle gemeenten moesten fuseren naar zo groot mogelijk schaalvergroting. Het is allemaal mislukt natuurlijk. Maar Plasterk heeft dat betreft een interessante erfenis. Dat was heel leerzaam. Ook trouwens een beetje leerzaam voor een discussie die er nu weer gevoerd wordt. Er is net een rapport van de KNW is eruit gekomen over academische vrijheid. Kijk, het moet natuurlijk. Je vraagt natuurlijk op het moment dat je een onderzoeksopdracht uitzet aan academische geleerden, moet je natuurlijk kunnen leven met het feit dat ze iets anders gaan aanbevelen dan datgene wat je al wist. Ja. Wilde. Maar één ding, dat moet ik erbij zeggen, dat staat hier ook duidelijk in de boek. Ik heb het geld zeker gekregen. En dat is niet in de inhoud van dat onderzoek ingebroken, op geen enkele manier. Geen WODC-verhaal. Het is ingepakt, het is geen WODC-verhaal. De meneer kwam ook binnen en die zegt niet van dat onderzoek wat jij deed, dat deugt niet. Je hebt meer tijd nodig. Ja. Dus ik werd keurig bestuurlijk ingepakt. Ja. Maar die is anders tegenovergesteld, een andere commissie. Andere commissie. Maar niemand heeft gezegd van kras die conclusies eens even door en schrijf dat eens even. Dat wil ik er toch wel even bij gezegd hebben. Ja. Het was, zoals Wim mooi schrijft, een professionele bestuurderstackle. Een professionele bestuurderstackle. Op de bal, maar ik viel wel. Heel interessant. Ja. Goed, ik wil ook nog even terug naar een eerder gedeelte van het boek, wat ik zelf ook heel erg interessant vindt, wat wel een beetje aansluit op wat we hier nu bespreken. Er zijn ook nogal wat bijzondere figuren geweest die op een gegeven moment dan omhoog kwamen in die gemeentes. Hè. Is het verhaal over Hatje Mamaar? In Amsterdam, En die dichter, ik ben even zijn naam kwijt, die Dendy. Wichman. Vertel daar eens wat over die figuren. Nou, het is een mooie anekdote die eigenlijk over gaat. 100 jaar geleden, toen het algemeen kiesrecht werd ingevoerd, toen werd gedacht dat door heel veel mensen dat toch wel de democratie, soms het kopje van een paragraaf heet ook democratie is niet voor iedereen, geloof ik, dat je dan allemaal maar maloten erin krijgt. En er was één dandy, Erich Wichman heette die volgens mij in de Duitse achtergrond, de broer van Clara Wichman, van de beroemde Clara Wichman Fonds. Ja, Clara Wichman Stichting, ja, dat kan ik maar delen, strafrechtshervorming. En die was een beetje ook snel aan lage wal geraakte dandy, die nogal coquetteerde ook later met het fascisme, met allerlei rechtse, linkse, extreme stromingen. Ja. En die had een partij
opgericht. Met ook van die rechtse en linkse elementen erin. De Rapalje-partij. En die gingen ze eventjes een kandidaat stellen voor de gemeenteraadsverkiezingen van Amsterdam. Ja. Nadat het algemeen kiesrecht was ingevoerd. En wat deed hij nou om aan te tonen dat eigenlijk het algemeen kiesrecht, dat het zou leiden tot de grootste maloot in de politiek? Had hij de zwerver, dakloze, had je me maar, had hij uitgenodigd om een drankverslaafde. Dat zou dan Wim van den Donk bedacht kunnen zijn, zeg zoiets. Om op nummer 1 te staan. Geweldige strategie. Om aan te tonen dat het dat het toch allemaal niks oplevert. En dus werd die zwerver werd in een pakje gehesen en werd zelfs een heus programma met hem meegegeven. Namelijk dat wat was ook weer de jenever voor 2 cent. En, je ziet het ook aan zijn neus, met een enorme kokkel van een neus. En hij wordt ook verkozen. Hij komt officieel in de gemeenteraad, maar wordt al snel in een heropvoedingsgesticht gestopt moet afstand doen. Oh, hier zie je trouwens. Hij wordt gearresteerd voordat hij. Op de foto zie je naast de camera. Hier zie je hoe hij in het jasje wordt gehesen. Hij zit al in de gevangenis voordat hij kan worden benoemd. Ja, en hij wordt opgepakt voor openbare dronkenschap en dan naar Veenhuizen. Dus hij moet zijn zetel afgeven. Ja, dus het wordt helemaal niet zoveel. En ook landelijk breken ze niet echt door. Ze krijgen geen stem, want ze willen ook nog landelijk de verkiezingen gaan winnen. Maar dat is even het punt van, zie je wel wat voor onzin je krijgt als je algemeen kiesrecht invoert. Dat was echt een statement. Ja. Dan komt het natuurlijk toch ook een beetje terug op onze vorige reflectie op dat laatste hoofdstuk. Kijk, dit is natuurlijk ook een beetje voor ik noem het maar even commissie 2. Die zegt, ik bedoel, dat moet je natuurlijk niet hebben. Allemaal van die had je mamaars in de gemeenteraad. Dat krijg je met democratische vernieuwing. Dat krijg je nou, hè, wanneer die democratie is doorgeschoten. Ja. Ik wilde wel even de oppakken, Paul, wij ons ook zorgen over maken in het boek. We zeggen er niet al te veel over, maar er is nou een hele discussie over de integriteit van gemeenteraadsleden aan de gang. Ja, dat is een mooie aansluiting. Ik heb met professor Elzinga uit Groningen ook een wat langer gesprek over gehad. Die heeft daar onderzoek naar gedaan, 2 jaar geleden, samen met een Gronings bureau. Mm. Van, is het nou werkelijk zo dat er in gemeenteraden nou heel veel mensen zitten die bijvoorbeeld, Nederland begint een narco-staat te worden, die in het criminele circuit zitten. En begint die onderwereld nou echt in de bovenwereld te komen via gemeenteraadsleden die verkozen worden. Mm. Dat beeld bestaat. Er worden ook boeken over geschreven. Okay. Dus zij zijn dat dus op zijn Gronings gaan onderzoeken. Gewoon kijken wat er is. Ja, Elsinga, er is geen snipper bewijs voor. Aha. Er zijn een aantal gemeenteraadsleden voor corruptie veroordeeld. Heeft heel weinig te maken met criminele organisaties. Of ik zou de bouwwereld niet de criminele organisatie durven noemen direct. De vastgoedwereld. Nee. De vastgoedwereld. Nee. Ze kunnen bijna niks vinden. En nu, het gaat maar door. Er is zelfs een lector die dit alleen maar doet in Tilburg. Die is daar hoogleraar. En die doet niks anders dan de boodschap uitzenden van, we kunnen ze nog niet vinden. Maar ze zijn er wel. Wat een hele vreemde boodschap is. En dat gaat erin als Gods woord in een ouderling, dit soort gedachten. En dat maakt dus de gemeenteraad een beetje verdacht. Hè? Dus eigenlijk zitten er allemaal mensen in die we niet kunnen vertrouwen. Die niet... of slecht opgeleid, of het is schreeuwlelijke, of dat soort. Dus de gemeenteraad wordt ook een beetje geframed als een soort huis van verdachte personen. En dan de oplossing die verzonnen wordt is, dan zou de minister, dan wel liever de minister op niveau van de burgemeester, die zou ze dan allemaal eens moeten keuren. Ja, dus even moeten kijken, dan kan je met de pet in de hand langs bij de burgemeester. Ja. Of jij wel van de snit bent die we hier graag in de raad hebben. Lijkt een beetje die EU-bureaus die willen gaan onderscheiden wat nou nepnieuws is en echt nieuws. Maar dat moet je vooral de overheid laten doen. Dat moet je vooral de overheid laten doen. En dat verdacht maken van de gemeenteraad door ze allemaal een integriteitsverklaring te laten doen. Dus iets anders dan bij wethouders. Maar dat verdacht maken van de gemeenteraad, te maken What could possibly go wrong als de overheid dat gaat doen, inderdaad. Ja. Er zijn ook burgemeesters, inderdaad, zoals de burgemeester van Roermond, die wil naar de screening voor raadsleden. En sommige burgemeesters pleiten ervoor dat je dan een verklaring omtrent gedrag krijgt. Ja. Nou, dat betekent dus dat als je ooit voor wildplassen bent veroordeeld, dat je niet meer in de gemeenteraad mag zitten. Nou, hallo, dat is nog wel een inbreuk op ons grondwettelijk vastgelegde kiesrechten. Ja. Dus dat herbotsen veel werelden. Jongens, mannen, ik vind dat we een hele hoop al behandeld hebben. Er is nog één ding er is eigenlijk nog één onderwerp wat ik aan de orde zou willen stellen. Maar ik wil jullie ook in de gelegenheid stellen om nog iets aan de orde te stellen. Als je zegt van nee, maar er is een bepaald punt wat je vergeten bent. Misschien is dat dit punt, noem het maar. Dat zal ik dan nu doen. Kijk, ik heb dit boek met zoveel plezier gelezen. Dat ik dacht, waarom heb ik niet veel van dit soort boeken gelezen tijdens mijn
rechtenstudie, Wim. Ja. En dan spreek ik met name jou aan. Ik heb dus, wij hebben allebei rechten gestudeerd. Ja. En ik kan me dus herinneren dat ik heb dat rechten wel afgemaakt. Maar ik vond dat toen verschrikkelijk saai. Ik vind nu erg leuk, interessant, boeiend. Ja, ja, ja. Ik zou niet alleen maar filosoof willen zijn. Ik heb ook filosofie gestudeerd. Maar ik mis echt... Dat is me toch een beetje te zweverig. Dus ik hou van dat recht en van die rechtswetenschap. Omdat het je in contact brengt met de alledaagse dingen van het leven. Maar staatsrecht, dat vond ik een zwaar te verduwen vak in dat tijd. Wij hadden toen het handboek van Van der Pol Donner moeten bestuderen. En ik heb ook wat we geloof ik in Leiden gebruiken, weet ik niet eens zeker, maar het boek van Bellingfante en De Reden. En dat zijn dan toch vaak vrij saaie opsommingen van, halfdichtelijke teksten. De koning als ontschend, waar de ministers zijn verantwoordelijk. Dat las je dan en denk, het zal wel. Wat wordt er bedoeld? En dan leerde je uit je hoofd wat ermee bedoeld werd. Maar het leefde totaal niet. En als ik dus dit boek nu lees met die anekdotes over had je me maar erbij en die dichter erbij en de uitstapjes naar de vroege Nederlandse cultuur. Trekschuit. Tegen het waar. En denk ik, dat zou enorm inspirerend zijn als we meer van dit soort boeken ook zouden gebruiken. Niet alleen voor de lezers waarvoor we het nu aanbevelen, maar ook gewoon aan de universiteit als voorgeschreven literatuur. En dan snap ik wel, ze moeten misschien nog ietsje meer droge regels erbij krijgen, maar het zou wel volgens mij het universitaire onderwijs zou er enorm van opknappen. Nou Paul, dankjewel voor je hele aardige woorden. Dat is ook precies, Geert en ik hebben wat langer over gesproken, dat wat ik van plan was. Ik zie dat echt als een missie. Hoe wij dat staatsrecht aanleren, dat is contextloos. De regels daarvan. Zo heb ik het gekregen. Ja. En dan je wordt geconditioneerd in je vak. Je wordt gesocialiseerd. Hè? Ja. Eigenlijk als je door de rechtenstudie heen gaat, is het een groot socialisatieproces waarin je vertrouwen stelt in anderen. Hè? Je krijgt aangeleerd vertrouwen te hebben in hoe andere juristen spreken. En dan met name de rechter. Ja. Dus alle juristen die ik ook ken, die wantrouwen politici. Waarom? Dat zijn geen juristen. Nee. Dat is ongeveer waar het in de kern op neerkomt. Ja. En dat doen wij dus verkeerd. Ik ook. Ja. En daarom, ik wil nog heel veel van dit soort boeken gaan schrijven. Want de missie daarvan is, het is recht in context. Ja. Want recht kan je alleen maar begrijpen in zijn context. Ja. En dat zouden we meer moeten doen. Maar ik zeg er ook maar gelijk voor jou tegen. Dit is zo taai. Dit voorschrijven gaat nooit gebeuren. Waarom? Dat past niet in het curriculum. Daar kan je niet zomaar een tentamen over afnemen. Nou, of niet? Ja, ga jij toch over? Nou goed. Dan gaan we Mag ik daar nog iets als historicus aan toevoegen? Want ik ben natuurlijk, Wim is natuurlijk de jurist en ik ben de historicus. Ja. En het leuke is dat Wim enorm veel liefde heeft voor de geschiedenis. Dus veel van de smeuïge historische anekdotes komen juist ook weer uit zijn pen. Maar het leuke is dat ik juist ook als historicus andersom vind, dat je als historicus veel te weinig staatsrecht meekrijgt. Je krijgt veel te weinig context in die zin mee. Je leert heel veel feitjes over de geschiedenis, jaartallen, wat gebeurde er, wie deed wat, personen en groepen en dergelijke. Maar wat er nou precies verandert in het recht en wat het juridisch kader is waarbinnen dingen gebeuren, wat toch heel vaak een oorzaak is voor hoe de geschiedenis uitpakt is, of vaak hoe de wet geregeld is. Ja. En kleine details in de wet kunnen heel bepalend zijn in de geschiedenis. Ja. En het verloop van de geschiedenis. Dat vergeet je als historicus heel vaak. En dat is nou het leuke hiervan, dat we wat dat betreft allebei onze vakgebieden bij elkaar hebben gesmolten en ook nog wat politicologie en bestuurskunde in hebben verwerkt. Van hoe gaat het nou eigenlijk nu met die lokale democratie? En dat heeft, ik hoop uit jouw reactie is het ook gelukt. Ik hoop dat de passie die wij allebei voor het onderwerp hebben extra goed uitgekomen is. Zeker. En dat we ook af en toe met een knipoog ernaar kunnen kijken. Want dat maakt het ook voor... Kijk, ik stel me zo voor, we hebben het ook gedacht van dat raadsleden die nu de gemeenteraad ingaan. Dat zijn er nu binnenkort 8000 ongeveer. 7000, 8000. Van de 9000 die we hebben in Nederland. Die moeten dit zeker lezen. En als die nou ook, naast al die saaie rapporten die ze al moeten lezen van die ambtenaren in het gemeentehuis. Voilà. Die professionele zware dossiers. Als ze nou ook gewoon dit kunnen lezen van, dit is waarom we het doen. Dit is waarom, dit is hoe belangrijk wij zijn. Dit is waarom wij ons druk moeten maken over die lantaarnpaal of om die stoeptegel. Of om dat buurtcentrum. Want lokale democratie is uiteindelijk de basis voor de democratie. Heel mooi. Dit is ontzettend mooi om hiermee te eindigen. Maar ik ga met iets nog mooiers eindigen. Dat is dan echt het allerlaatste. En dat is met een blurb die geschreven is door Kim Putters, directeur van het Sociaal Cultureel
planbureau die zegt, wie dit boek leest, kan geen andere conclusie trekken dan dat we dat rationele managementdenken achter ons moeten laten en verdere technocratisering van de lokale democratie moeten voorkomen. We zijn schatplichtig aan de lokale oorsprong van onze democratie. De gemeente is van de burgers. Nou, laten we daarmee eindigen en laten we hopen ook dat de commissie 2 dat ook ter harte neemt. En ik wil jullie danken voor het gesprek. Jij bedankt, Paul. Jij bedankt, Paul.